toch hou ik van je Rotterdam. Wadagiedam, toch hou ik van je Rotterdam. Regelmatig neem ik even een kijkje aan de Rijnhaven, want altijd is daar wel iets veranderd of iets bijgebouwd. Dat is af en toe gewoon niet meer bij te houden, dus hier nog eens even een kijkje over de Rijnhaven. Dit is het zenuwcentrum van de Maasbrugge. Hier worden alle de bruggen zo'n beetje in de omtrek bediend. Rotterdam vertrokken met de Eda, een oude schuit met kakkerlakken in de midscheeps en rattennesten in het vooruit. Toen hadden wij een kleine jongen als ketelbink bij ons aan boord, die voor de eerste keer naar zee ging en nooit van haaien had gehoord. Die van zijn moeder aan de kade wat schuchter lachend afscheid nam, omdat hij haar niet durfde zoenen
werd gescholden door de stokers, omdat hij van de eerste dag, toen wij maar net de bier uit waren, al zeeziek in het foksel lag. En met jenever en citroenen werd hij weer op de been gebracht. Want zieke zeelui zijn nadelig en brengen schade aan de vracht. Als hij dan sjouwend met zijn ketels van de kombuis naar voren kwam, dan was het net een brokkie wanhoop die straatjongen uit Rotterdam. Wanneer hij s'avonds in zijn kooi lag en na zijn sjouwen eindelijk sliep, dan schold de man die wacht de kooi had, omdat hij om zijn moeder riep. Toen is hij op een mooie morgen, het was in de stille oceaan, terwijl ze brulde om hun koffie, niet van zijn kooi goed opgestaan. En toen de stuurman met quinine en wonderolie bij hem kwam, vroeg hij een voorschot op zijn gage. Zeildoek en met roosterbaren werd hij die dag op het luik gezet. De kapitein lichtte zijn petje en sprak met grokstem een gebed. En met een 1, 2, 3 in godsnaam ging het ketelbinkie overboord, die het ouwetje niet durfde zoenen, omdat dat niet bij zeelui hoort. De mannen extra mokkie schoten en het oude mens een telegram. Dat was het einde van een zeeman die de trein komt Rotterdam inrijden. Men ziet dat niets veranderd is. De huizenrij aan beide zijden, die God vergeten droeven is. Twee achterkanten die benauwen
Het trieste was goed. Hoe lang is het alweer niet geleden dat hier de trein overdenderde? Vanaf de Rozenstraat, over de Herbrug. Sirene van de Herbrug, brug open, filewerk. Maar ja, toch een gezellige tijd natuurlijk. Ik heb nog wel een stukje hierachter staan van een treinritje uit 92 over de Herbrug. Echt de moeite waard. Ik heb er even een klein stukje uitgeknipt. Heerlijk om te bekijken. Met kolenhokken, een lucht die om te stikken lijkt. En heel de dag dat monotone gestam van honderden in die trein. Daar zal een mens maar moeten wonen, stieltjes blij. Daar zal een mens in zijn geboren. De achterkant van deze tijd, wat je te zien krijgt en te horen, is lelijkheid op lelijkheid. 'S Nachts trilt je bed nog op zijn poten en flitst het licht door je gordijn. Ver weg word je nog uitgefloten, stieltjesplein. Daar is het mens snel uitgekeken in dat afschuwelijke oord. Daar is alleen om de twee weken een paar uur lol bij Feyenoord. En 's avonds zit je voor de ramen, moe van het dreunen en het gedrein. Je voor je eigen huis te schamen. Stieltjesplein. Men komt per trein de stad in rijden. Men ziet dat niets veranderd is. De huizenrij aan beide zijden, die God vergeten droeven is. Men hoort dat er voor alle mensen gelijke kansen zouden zijn. Men denkt dat zijn hier vrome wensen, stieltjesplein. Hoe werd dat aangepakt in lang vervlogen tijden? Hoe werd gepraat, hoe werd gedaan in Rotterdam? Hoe was mijn leventje met knullen en met meiden? Hoe werd op straat en thuis gepraat in Rotterdam? Kwam er een politie om de hoek, scheet je als jongen in je broek? Want dan was je nieuwe voetbal weer pikaan. Pingpong te lul, zijn fietsbel klonk, waarna je het bureau instonk, totdat je vader kwam om je weer beurs te slaan. Zo werd het aangepakt in lang vervlogen tijden. Zo werd gepraat, zo werd gedaan in Rotterdam. Zo was mijn leventje met knullen en met meiden. Zo werd op straat en thuis gedokt in Rotterdam. In Rotterdam praat ieder mens een bekkie vol over de grens. O wie monsieur de platte boender, oh la la. En de king zet toe eens wijf, oh wat is my people stijf. Bousen is es wieder kous in Monferica. Zo werd het aangepakt in lang vervlogen tijden. Zo werd gepraat, zo werd gedaan in Rotterdam. Zo was mijn leventje met knullen en met meiden. Zo werd op straat en thuis gedokt in Rotterdam. Je legt hier dikkels in een deuk, reet ketelsteen, dat is niet leuk. Drolletje drie van Overschie komt achteraan. Pluk me Kaalstraat waar een mens wordt kaal geplukt tot op zijn pens. Wie enge zweren had, moest eventjes naar de baan. Zo werd het aangepakt in lang vervlogen tijden. Zo werd gepraat, zo werd gedaan in Rotterdam. Zo was mijn leventje met knullen en met meiden. Zo werd op straat en thuis gedokt in Rotterdam.
We lopen onder door de Maas, stinken de Kees in Sinterklaas. Wie potje los is, komt met naks over de brug. Wie in zijn blote Gerrit staat, kan met verzoenie over straat. En op de doos trek je je splinter uit je rug. Zo werd het aangepakt in lang vervlogen tijden. Zo werd gepraat, zo werd gedaan. Van het oude Rotterdam, laat nu jouw bronzen stem weer horen. Beheers het stadsbeeld fier en strak. Dan hoor ik jouw klokkentoren zoemen. Vol dankbaarheid stroomt weer mijn bloed. En ik pluk voor jou de mooiste bloemen. Die ik eerbiedig aan jouw voet. O, mijn oude Laurenstoren, velen bouwen jou weer op. Dan zal jij ons weer behoren. Waait het groen wit groen in toon. Eenmaal zal jouw stem weer klinken. Daar gaan de voetgangers de tunnel in en uit. Op de roltrap staan de fietsers aan het bloot. Onder de snelbinder hun tas, een pakje brood. Terug naar jou, de Maas weer onderdoor. Terug naar jou.
waar ik je echo hoor. Het was vandaag weer flink druk aan de Koolsingel zo te zien. Het was natuurlijk uitstekend weer. Dus de mensen ja, gingen echt de winkeltjes bekijken en de inkopen doen. En ik verlang terug naar jou. Ik stap maar door, er is nog lang geen eind in zicht. In de tijd terug door het jaren 40 licht. Ik hoor de roltrap ruisen aan de overzij. En aan het einde van de tunnel, daar sta jij. Terug naar jou, de Maas weer onderdoor. Terug naar jou, waar ik je echo hoor. Terug naar jou, een eindeloze gang, tevens als behang. En ik verlang terug naar jou. Hier nemen we even een kijkje aan de Leuvenhaven en de Schiedamse Rijk. En ik verlang terug naar jou. En ik verlang terug naar jou. Van hoog uit de lucht op mij neer. De klokken zijn nauwelijks te horen. Door het vele lawaai van het verkeer. De stad waar we huilden en lachten. De schoonheid van mijn vroeger verdween. En telkens weer gaan mijn gedachten met heimwee naar die stad van voorheen. Rotterdam van nu, Rotterdam van toen. Wat zo mooi was in grootvaders tijd. Rotterdam van nu, Rotterdam van toen. Raakten wij door de jaren heen kwijt. Zelfs het oude Noordplein met de markt mocht er zijn. Dat brokken romantiek met zijn lach en zijn gein. Rotterdam van nu, Rotterdam van toen. Wat heeft men met jou toch gedaan? De hoogbouw is toen gekomen. Met blokken van glas en beton, omringd door een stuk of wat bomen. Met ergens
is een stukje gazon. Het is alles zo somber en pover. Het leven is daar geen festijn. Wat blijft er van Rotterdam over, als dit ooit jouw toekomst zal zijn? Rotterdam van nu, Rotterdam van toen, wat zo mooi was in grootvaders tijd. Rotterdam van nu, Rotterdam van toen, raakten wij door de jaren heen kwijt. Zelfs het oude Noordplein met de markt mocht er zijn. Dat brokken romantiek met zijn lach en zijn gein. Rotterdam van nu, Rotterdam van toen, wat heeft men met jou toch gedaan? Wat ze met Rotterdam allemaal gedaan hebben, weet ik niet. Maar dan gaan we in het volgende filmpje nog maar eens bekijken. Het filmpje van toen. We schrijven 1 juli 1981, een gedenkwaardige dag voor de bewoners van Rotterdam. De meer dan 100 jaar oude Willemsbrug zal worden vervangen door een opvallende nieuwe verkeersbrug, die door koningin Beatrix en haar oudste zoon Willem-Alexander wordt ingewijd. De koningin onthult een plaquette waarop latere generaties zullen kunnen lezen wat hier op deze dag precies is gebeurd. De jonge kroonprins stelt een scheepsfluit in werking, waarvan het geluid door schepen die bij de brug liggen wordt overgenomen. De nieuwe Willemsbrug, die 110 miljoen gulden heeft gekost, is hiermee officieel in gebruik gesteld. En duizenden ballonnen verkondigen dat in de hele stad. Voorafgegaan door de marinierskapel maken de koningin en de 14-jarige prins, omstuwd door honderden Rotterdammers, een wandeling over de brug. De trots over de ingebruikneming van de sierlijke nieuwe brug heeft de Rotterdammers snel verzoend met het verdwijnen van de oude Willemsbrug. Ruim een eeuw, om precies te zijn 103 jaar, heeft de Willemsbrug, liggend naast de spoorbrug, de linker- en rechter-Maasoever met elkaar verbonden. In het midden van de jaren 70 van de vorige eeuw maakt Rotterdam de sprong naar de zuidelijke Maasoever. De bouw van een 500 meter lange oeververbinding naar een gebied waar toen nog alleen maar koeien graasden, duurt 3,5 jaar. In 1878 is de brug gereed. Het is een tijd waarin men duidelijk van versieringen houdt, zoals onder meer blijkt uit de gekroonde W van Willem III en uit de nutteloze maar o zo aardige torentjes aan de ingangen. De brug, die een grote plaats zal innemen in het leven van de Rotterdammers, draagt belangrijk bij tot de bloei van de stad. Een ontwikkeling die mede wordt beïnvloed door de al eerder gebouwde spoorbrug. Door de jaren heen zal het koninklijk huis met de Willemsbrug verbonden blijven. Al was het alleen maar om beide stadsdelen te kunnen bezoeken. Zoals hier in 1924. En steeds tonen de Rotterdammers zich uitermate verheugd over het bezoek van deze hooggeplaatste gasten. Maar de Willemsbrug is natuurlijk in hoofdzaak voor de gewone Rotterdammer. Zoals de mannen met de sleperskar, de handkar en de hondenkar. De voetgangers die de hele breedte van de brug gebruiken. En de deftigen in hun kleine rijtuigjes. Maar gelukkig is er ook nog het wagenveer. Op de plaats waar later de Maastunnel zal worden aangelegd. En dit veer bewijst vooral in 1927 weer belangrijke diensten. Want dan wordt de Willemsbrug geruime tijd voor het verkeer afgesloten. De gemeente heeft namelijk op zich genomen om de brug zodanig te verhogen dat grote schepen eronder door kunnen varen.
waardoor de omweg via de Koningsbrug dan niet meer nodig is en de verkeersopstoppingen als gevolg van de geopende Koningsbrug zullen verminderen. Voor voetgangers, al of niet met stikkenzakkie, het lunchpakket uit die tijd, blijft de brug gedurende de periode van het opvijzelen beschikbaar. De knik in het midden beantwoordt nu aan het beoogde doel. Hogere schepen kunnen passeren. En het is feest in de Van der Takstraat. Voorlopig zijn de verkeersfiles hier voorbij. Maar niet voor lang, want het zich uitbreidende autopark, de groei van de bevolking en de stijgende handelsactiviteiten leiden al gauw tot een weer toenemende druk op de capaciteit zowel van de Willemsbrug als van de Koningsbrug. Van de jaren 20 komt de verhoogde Willemsbrug bijzonder in de aandacht als een groot dok voor Tanjong Priok dat bovenstrooms gebouwd werd door tientallen sleepboten voorzichtig onder de brug door wordt gemanoeuvreerd op weg naar Nederlands-Indië. Een sleepreis die de wereld sterk aanspreekt. Ruim 10 jaar later zal de naam van Rotterdam helaas opnieuw door de wereld gaan. Tijdens de verraderlijke overval op Nederland worden Duitse parachutisten boven de stad neergelaten met de opdracht de Maasbruggen te veroveren om een snelle doortocht van de Duitse legers naar België en Frankrijk te verzekeren. Maar onder andere door sterke tegenstand van mariniers mislukt dit plan. In de haven worden schepen gebombardeerd, maar de tegenstand wordt niet gebroken. En dan zetten de Duitsers met een terreurbombardement het hart van de stad in vlammen om zo de capitulatie af te dwingen. Ongeveer 1200 Rotterdammers verliezen het leven bij deze aanval op de burgerbevolking. En het grootste deel van de binnenstad wordt verwoest. Om verdere verwoesting te voorkomen geeft het Nederlandse leger zich op 14 mei 1940 gewonnen. In deze beklemmende sfeer komen Duitsers uit vliegtuigen het resultaat van hun schandelijke werk bekijken. Het oude havengebied ligt geheel in puin, maar de Maasbruggen zijn onbeschadigd gebleven. En dat zal van betekenis blijken voor de wederopbouw, die al direct in de bezettingsjaren begint. Maar aan een totaal herstel valt als gevolg van materiaalgebrek nog niet te denken. De Willemsbrug, na de bevrijding al 67 jaar oud, blijft in de jaren van de wederopbouw gewoon dienst doen als daarvoor. Wel vindt in 1974 een tweede verhoging plaats en ook anderszins wordt de brug aangepast aan de eisen van het toenemende verkeer. Maar de veroudering gaat intussen onherroepelijk verder. Dankzij het feit dat Maastunnel en Van Brienenoordbrug veel verkeer overnemen, blijft de capaciteit van de Willemsbrug voorlopig nog voldoende. Maar één ding wordt niet opgelost. Dat is de stagnatie die veroorzaakt wordt door het openen van de Koningsbrug voor al die schepen die ook de verhoogde Willemsbrug niet kunnen passeren. En een derde verhoging is niet meer mogelijk. Voor liefhebbers van de techniek is er overigens veel te bewonderen als de verkeers- en de spoorbrug openstaan. Maar de meeste Rotterdammers kunnen er maar weinig waardering voor opbrengen.
wat met veroudering meestal gaat, als hij definitief toeslaat, dan gaat het snel. Dat geldt ook voor de Willemsbrug, die na zijn 100ste verjaardag zo snel aftakelt dat er bijna wekelijks een controle op scheurtjes moet plaatsvinden en op het laatst auto's boven een bepaald gewicht er niet meer overheen mogen. Tot dan tenslotte in 1975 het besluit valt om de brug definitief te vervangen door een nieuwe. We zijn terug op 1 juli 1981 bij het afscheid van de oude brug, becommentarieerd door Koos Postema. De tijd trekt voorbij over de oude Willemsbrug. De geschiedenis van deze brug is geschiedenis van de stad, is de geschiedenis van de mensen uit die stad. U ziet 103 jaar mensen, hun kinderen, hun dieren, hun voertuigen van die tijd voorbij trekken. In de mensen, in hun kleding, in die voertuigen, herkent u de geschiedenis van de Willemsbrug. Die brug is door de lasten van meer dan 100 jaar nu door en door vermoeid. Hij heeft zijn taak volbracht. Wij nemen afscheid met een droef en dankbaar hart. De Willemsbrug is dicht. Leve de Willemsbrug! Brug moet blijven, zeggen de mannen op de zware drijvende bokken. En dat bewijst dat ze eigenlijk met spijt van de brug afscheid nemen. De eerste van de drie stalen overspanningen, elk met een gewicht van zo'n 1000 ton, dat wil zeggen 1 miljoen kilo, wordt vakkundig van zijn pijlers gelicht door mensen die daar in Rotterdam toevallig veel verstand van hebben. De 150 meter lange overspanning wordt tenslotte feilloos op een drijvende bak geplaatst die door sleepboten naar de eindbestemming wordt gebracht, namelijk de sloper. In al de jaren van zijn bestaan is de Willemsbrug, evenals de spoorbrug, bij alle generaties Rotterdammers bijzonder populair geweest. Dat blijkt bijvoorbeeld uit de talrijke prentbriefkaarten die de lof zongen van oude Willem. Kaarten vol tierlantijnen die de brug ook tot ver buiten de grenzen bekendheid gaven. Handige zakenlui zagen er een goedkoop advertentiemedium in. En de kaarten werden ook gebruikt voor het versturen van familieberichten. Waarde zus, hiermede eens een aanzicht. Mijn koffertje in orde ontvangen. Naar groeten noem ik mij je broer Hendrik. En dan was er natuurlijk ook de onvermijdelijke romantiek. En nu zijn deze kaarten definitief museumstukken geworden, nu de Willemsbrug van zijn vertrouwde plaats is verdwenen. De brug uit 1878 heeft meer dan zijn plicht gedaan. Gebouwd volgens de technieken van zijn tijd als een zware kooiachtige constructie, heeft hij moeten wijken voor moderne vormen en de moderne techniek van deze tijd. Maar Rotterdam zal niet gauw vergeten wat hij meer dan 100 jaar voor de Maasstad en zijn bewoners heeft betekend. Dit was dan onze gouden oude Willemsbrug. Ga ik nu verder met een stukje muziek van de Berinis, met op de achtergrond wat Rotterdamse beelden. Ik hoop dat u naar uw zin hebt gehad met het filmpje en graag tot de volgende keer. Ik ken een jongen, hij is wel wat traag, maar het is mijn vriendje en ik zie hem heel graag. Hij is niet zo knap, dat weet ik ook wel, maar oh, zijn kleren zijn zo supersnel. Want hij draagt paarse schoenen met paarse veters, zijn achterhoofd met stekels en zijn kuif met gel. Paarse schoenen met paarse veters en glimmend groene broeken in de sigarettenstijl. Oeh, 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 oeh.
Hij neemt me mee uit rijden in een limousine. En dan rijden we naar plaatsen die ik nog nooit heb gezien. Hij geeft me nieuwe jurken en hij neemt me mee uit. En zelf ziet hij er ook altijd prachtig uit. Want hij draagt paarse schoenen met paarse veters. Zijn achterhoofd met stekels en zijn kuif met gel. Paarse schoenen met paarse veters. En glimmend groene broeken in de sigarettenstel. De militaire dienst, maar 's middags voor de keuring had hij het al gauw gezien. Alle jongens droegen daar zo'n lelijk uniform. En toen ook hij de een moest dragen, werd zijn woede enorm. Want hij houdt paarse schoenen met paarse veters. Zijn achterhoofd met stekels en zijn kuif met gel. Paarse schoenen met paarse veters. En glimmend groene broeken in de sigarettenstel. Heel erg ziek. Hij belde al zijn vrienden op. Hij was hevig in paniek. En hij zei, als ik word begraven, heb je hier mijn testament. Een lijstje van mijn kleren, want die wil ik pertinent. En dat zijn paarse schoenen met paarse veters. Mijn achterhoofd met stekels en een kuif met gel. Paarse schoenen met paarse veters. En glimmend groene broeken in de sigarettenstel. Cigarette style. Toch hou ik van je Rotterdam, wat dacht je dan? Toch hou ik van je Rotterdam.